stories begin. If you want to, I can show you where it is. Hallo allemaal, we staan hier in Oostende in CC De Grote Post. Vandaag is het hier Imagine, de voorronde. De eerste voorronde van 2015. We gaan eens bij de deelnemers gaan polsen wat het met hen doet, Imagine, en hoe het met hen gaat. Het is toch weer een mooie kans. Wij willen dat sowieso met open armen ontvangen. En wij spelen graag op zulke podia natuurlijk. Het zijn allemaal mensen die je leert kennen. En wat doet dat met ons? Weer vrijmaken, hè? Weer losgaan en je ding doen waar je zin in hebt. Wel, Imagine is een manier om meer ervaring op te doen en om veel mensen te leren kennen. Ik heb al 2 jaar geleden heb ik ook meegedaan. En ik ga nog steeds om met die mensen die ik toen heb ontmoet. Dus dat is een belangrijke factor voor mijn carrière om vooruit te kunnen gaan. En hiernaast mij zit Karin en die was een van de finalisten van vorig jaar. Dat is inderdaad zo. Ik heb gespeeld tot in de Belgische finale van Imagine. En ik heb heel erg genoten van mijn route die ik afgelegd heb in Imagine. En de sfeer was heel tof. Er was weinig zo wrange concurrentie. Geen wrevel onderling tussen de artiesten. De finalist voor vandaag is jongeman Louis de Roo.